is leuk jongens in de Rijn, wat is dit mooi. Die pakt van alles, hè? Daar gaat hij. Ja, hij gaat de ene en de andere voorbij. Waar is... Nee. Goeiemorgen en naar je dij en naar je vlog. Juist. Joet, op de planning iets heel erg leuks, hè? Ik mijn voetbalje. Zaken met aan. Eerst voetballen, thuis, tjen. Geen waten. Veenwoorden, ja. En... Wat Midjes. zouden we zeggen? Van de media? Dan Dirk naar je eerste maar dan. Juist, van de media. Zaken is vregen als pupil van de week. En dat houdt in dat hij vanmiddag bij Broekste Boys maar hij de eerste bal uittraapt dan, hè? En dan probeer ik te scoren bij de Chimpartij. Daarna maar je bij ome Piet, want die had bij de staf van Broekste Boys, maar je bij ome oud zitten. in de duk oud zetten. Tot de hele eerste helft. En in de pauze. krijg je patat. En in de pauze krijg je patat. Nou, en dat net een groot feest. Ja. En wie viert er nog iets? Want voordat je pupil van de week bent, wat kunnen we dan opheffen? Oh ja. Trainingspak en nijpakje. Ja, voordat hij pupil van de week is, maar we dit oude spul inleveren, want er komen 9 pakjes. Jeske net aan. Ik moet correct even bij Jeske zitten. Dat vertellen we even verder. Jeske, nee. Oh, hier komt het op. Zie je wel een kabel, iets boefje. Ja. Waar winnen we? Oh ja. Klein. Ja, dit is de oude kleren we inleveren en dan kunnen we het nieuwe ophellen. Dus dan kiest in die nieuwe kleren van de midden de oude trap dan. Jee. Ja. Hun rollen van mijn kleren. Ja, dat was maar de skate. Dus wacht je tot beide teams helemaal klaar staan. En dan zei de skate die van go. Die zei dus beginnen meest. Nou, Ildo is eigenlijk wel weer opknakt. Nog wel wat snotterig, maar ze had er net meer echt last van. Ik zelf spant er nog een beetje op. Maar, nou ja, ik doe gewoon krijg toch weer niks los. En hij was zin in deze tijd, dus wie beleeft het wel. En mijn paard uit de mond, dan kom ik het heel heen. Die dat de poetsjes al hier even los. Fantastisch. Nou, Sjaak, wat denk je dat het Joet wordt? Ik hoop winnen. Hoop je winnen, want je gaat meestal verlenen en één keer het gelijkspel, hè? Ja. Oh, ze lekker takje die pakken. De hoops winnen. En wat voor uitslag hoopst je op? Zo'n traaien of zo. Zo'n trui of zo. Nou, we zullen zien. Hast je zin in? Ja. Nee, lekker. Let's go. Ja, komt een goal aan, hè? Er is een goal te kwad, maar er is hier niet aantocht. In een goal, dat speelt het wat lastig. Er zit geen net in, maar dat heeft niks. Dan hebben we in ieder geval 2 goals. Ja. En daar komt de goal aan. Gelukkig. Toch nog een goal. Goal komt er al, jongens. Met een masker om. Als je dat lijkt nog. Ah joh, een kaartkloemer, hè, zaken. Ja, dat wordt gewoon. Laten we wel door. Ja joh. Maar dat zelf een ding. Dat vindt er lekker, nou ik vind het prima. Oh. Nou, het is even skoft. Zal ik Ildo naar Hoester brengen? Jelke is in het Hoester waren, dus dan kan die haar de fles aan en op bed brengen. En dan rijd ik gauw weer heen. Dan kan ik de tweede helft nog even zien. Maar de wiefke gaat gaan nog en begint te rijden. En schat, zo slipt je al haast, dus ik zal haar gauw thuis brengen. Zo, Ildo die wordt op bedje gebracht. Ideaal. Ik zal weer waarom naar Broekster Boys. Dit is toch wel handig dat ze dan thuis spelen matten. Dan kun ze mooi 1 helft, dat houdt ze correct vol. Een hele wedstrijd net. Dus ik zal weer waarom daarheen. Maar nog wel grappig, want ze matten in Veenwouden. En er zit een jonkje bij, en Sven. En daar gaat zaken mij op zwemles zitten. En nu zit ik mij dat jonkje op voetbalsquallen Noord. Dus dat is wel toevallig. Nou, maar ze dus chillen qua, dat is wel leuk. Nou ja, ik ben benieuwd dat het lukt. Ze zijn wel aardig qua wegen, dus dat is wel leuk. Net volle beter of volle minder, maar gewoon wel likwaardig. Dat vind ik, ja, dat speelt voor de jonkjes echt mooi. Dus ik ben benieuwd wat dit slag wordt. Jongens, ja. Het is leuk jongens in de Rijn, wat is dit mooi. Leuke hobby hè, zo leuk.
leuker begonnen. Ja. Ik nog meer, hè? Juist? Milan, de kant op. Verder. Ga goed. Kom maar. Ah, jammer jongen. Oeh, ja, kom op, Sarah, nog even een beetje vast. Kom op! Oeh. Oh, spannend, spannend. Klasse, Diemer. Klasse. Oeh, ja. Nieuw aan mij. Blijf varen, jongens. Kom maar, jongen. Verder. Ja. Jammer nou. Toe even. Lucas. Ja, nou kom maar, Lucas. Ja. Nog een keer, nog een keer. Het mij gewonnen. Oh, jongens. Spannend. Nee. Ah, jammer, jongens. Goed hier. Ja! Klasse, Sjaki. Ja. Yes. Oh, jongen, dik. Oh, schat. Machtig. Oh, Machtig, eindelijk. eindelijk. Ah, mooi. Mooi. Nou jongens, de wedstrijd is al rond. Ik zit even bij de jeugd jaren. Hey jongens, super spelen hè? Top. Ja, super hè? Hey. Vond je het leuk? Zagen. Hij wil de keeper. Nou, ik ben weer thuis. Ik ga de bril in de wasmachine smeren, de zaken zit in de douche. Jelke is droog dwalen met hoes. Lekker een kabaal, meidje. En je weet misschien nog wel dat uw boeken altijd mij Rivella flessen om struinen. Nou, check dit. Soort van boeken 2-achtig iets. Hey, Iske. Dus toen ook een Rivella flesboefje. Pakken. Oh, goed zo. Nou ja, vind ik aan wel al Rivella flessen in de tuin en in de hoes, denk ik. Oh, dat is bezig bij de inloopkast. Een rail erboven. Jazeker, ik kan de kleren er mooi in. Dat was een goede hulpje, man. Je pakt van alles, hè? Ja, dit is dus maar de verste deel. Ja. En dan komen er nog 2 dwan voor. Ja. En dan wordt deze kant en deze kant van mij. En dit stukje van Jelke. Toch? En hierachter komt nog een koof. Nou ja, en dan kunnen de stang en de plank weer in de kleren erin. Super. Dat is zo zelf dan. Dat ook zelf, de kleren erin. Plank. Nee, doe dus de plank, ik doe de kleren. Oh, en het rol die dus ben, die mag nog op maat maken. Je krijgt wat te lang, maar dat, nou ja, dat slaagt het wel. Maar het lint nog oergedien jiffa hebben. Dat slaat het meer, ik hoor ja. Ja, vet mooi. Net waar je is. Nee. Oh, goeie. Wat een draadje. Wat is nou een draadje? Wat is nou een draadje? Dit is door. A few moments later. Tadaa! Kijk wel, liefie. Ja, de plank moet er nog in. Ja, maar machine, hè? Lekker saïrboom. Maar het meteen wat voor greepjes uit het Oh ja, nou, dat ga ik wel in de hol, denk ik. Zwarte. Super! Thanks. Nou zit wel weer in de auto zaken. Ja. We gaan nu op naar VV de Waarden, dat is aan de overkant van Broeks de Boys. Daar mag ik even een kling ophalen. Ja, daar hebben we die nieuwe tenue bij en een trainingspakje dat goed is. En daarna kunnen we foto naar de kantine van Broeks de Boys, want dan maak je zo'n beetje pupil van de week wezen bij Broeks de Boys in, hè? Bij de eerste. Broekste boys in je. Ja, de eerste bedoel ik.
Ik zei het weer verkeerd, hè? Nou, we hadden naar je pakjes. Zaken had de Rijnjas voet maar aan, hè, jongen? Ja. Dat is vies waar. Maar het ziet er echt superleuk uit. Ja. En als je op het veld, dan doen we de Rijnjas uit, hè? Ja, want dan zit ik samen de kou, denk je. Daar heb ik het net weer. Daarom. Nee, maar dat is een ballon, maar als je aantraapt, dus bedoelt men. Dan kun je wel uit gaan. Nee. Nee? Nee. Nou, we zien wel even. Doe ik net. Oké. Bestjes. Pupil van de week. Leuk man. Zaken Koen, heb je wachtje, die wil vast even naar boeten. En dan de wedstrijd begint dan, hè? Maar even shit, jongen, hè? Want ik wil ballen. Ja, ik ben net dat nog heel even. Check eens wel heel de bal uit die boeten het veel te zijn waarom skoppen. Dat kan misschien wel. Is dat leuk? Hoi. Stef. Hoe is het? Scheids. Ja, dat had ik gezien, want je stond op het beeldscherm. Klopt, ja. En wat is jouw favoriete club nog weer? Nou hoi. Moet je bij de jongens zijn? Zal ik je even brengen? Oh, dat is wel leuk, ja. Hier maakt het veld op. Hartstikke leuk. En dus hier maar de zwarte jas, de eerste, dat is mijn omke. Die zit in de staf, dus dat is wel leuk. Goed zo. Goed zo, jongen. Oei. Goed zo. Goedemiddag hier. Welkom bij Joet alweer de 6e wedstrijd van Broekster Boys. Maar Joet als tegenstander is de oude Zwijltjes. We beginnen De grote man, de grote man, maar ja. En hij die van Broekster Boys. Je mag mij naar binnen. Oké. Komt eraan op, denk ik. Ja. Ze zijn nou in de kleedkamers. Er worden op de dwarpen klappen, dus het zal zo heel, denk ik. Daar komen ze. Oeh. We hebben vandaag ook een pupil van de week. Deze week is Zaken Thomas Boersma pupil van de week. Zaken Thomas is 6 jaar oud en voetbalt zelf in de JO 8-2 van onze jeugdvereniging en zo Verwouden. En daar gaat hij. Ja, hij gaat de een en ander voorbij. Nog een middenveld voorbij. Zo door de verdediging. Gaat hij scoren? Hij schiet en hij schiet erin. Applaus. Goed zo, jongen. Super. Keurig jongen, hey. Goed zo. Hey, fijne wedstrijd joh. Ik breng zijn jasje nog even weer. Moet je erop zetten, jongen? Kom jongen, springen. Kom jongen, je doet het gewoon even op. We zitten linksbank. Linksbank. Oei. Ik ga zijn jas bij hem bellen, maar die zei ik had net gehad. Dat was zenuwachtig. Hij vindt het spannend, denk ik. Ah jongen, kom eens hier zitten. Ja? Ik roep er maar om de trap. Nou, het is rust. Zaken die mij in de kantine nog even wat lekkers gaan. En dan, ik denk dat we de tweede helft net zullen. Die gaan nog een feestje. Kennen alles. Dus Ilse wil ik nog even wat zeggen. Hoe is dat even wat zeggen? Ja, we gaan nog feestje. Ja, nou feestje Ilse. Nou jongens, dit weer een topdag. Een echte Broekster Boys dag eigenlijk. Van de morgen het zaken wedstrijd spelen. CV Waarden. 4-12 verlen. Zaken het wel in je scoort. Die echt een heel leuke wedstrijd om te zien. Wie we ook wel waren. Van de middag hebben we de nieuwe kleren ophalen. Trainingspakje voor Zaken. En Zaken mocht pupil van de week wezen bij Broekster Boys. Bij het eerste. Dus dat was echt super leuk. En je had echt nog even wat shots van Jelke. Die druk aan het verbouwen is in de nieuwe ombouw. Al met al echt een topdag. En wat zeggen we dan Zaken? Voelt het nou? Hallo, kom in. Zet je buiten mooi. Je hebt
voor op die tablet. En daarna Zit.